Halleluja. Loopt over straat, hij kijkt naar boven, het is al laat, maar hij wandelt langs het... Ik zei blij dat ik over zie, alleen wel op een andere manier nu. Dat is wel bijzonder jammer. Hulst, de gemeente Hulst zonder carnaval, dat kan toch eigenlijk niet? En toch vrezen we dat het, ja, het gaat helaas gebeuren. Maar laten we er toch iets moois van maken. Mensen, hang de vlaggen uit, versier je huis, verkleed jezelf een beetje, familyfeest, de solonaise samen in plaats van de polonaise. En ja, laten we er maar wat van maken en laten we vooral uitzien naar volgend jaar dat we dan weer een volwaardig carnaval hebben. En Reinhard die fluisterde net in mijn oor, ook hij gaat zijn kiel aantrekken tijdens het carnaval om toch nog een beetje de leut te ervaren. Maar het is eigenlijk niks, maar we maken er wat van. Hier zat van dit jaar eigenlijk allemaal moeten gebeuren. Ik hoop dat we met z'n allen er toch nog een hele positieve en luttige carnaval van kunnen maken. En luttig wordt het zeker hier in Hulst. En met die handjes de lucht in en kijk ons lachend aan. En op Steen hebben wij een feestpakket. En we blijven niet meer de pakken neerzetten, dus we gaan gewoon heel het jaar op het gemakje verder. Het is jammer, maar we zitten er niet zo mee. Volgend jaar vieren we voor twee. Proost! Alaf! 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 Tot de stoet van 2022.